Bij het Cultuurforum in Aardenburg hier achter mij zijn ze bezig met een aantal hele interessante projecten om het roemrijke verleden van deze stad, in het Romeinse Rijk, nog beter in kaart te brengen. Daarover gaan wij praten met Jan Russen van het museum. Dit is eigenlijk een artist impression van hoe wij denken dat het hier in Aardenburg eruit gezien heeft in die 2e, 3e eeuw. Ja, past natuurlijk heel goed in deze zaal, want we zijn hier omringd door allerlei Romeinse objecten. Prachtige aanwinst, denk ik. Dat klopt, ja. We zijn er ook heel erg blij mee. Er moet nog een klein beetje afwerking gebeuren, maar als dat gedaan is, dan denk ik dat we iets heel moois hebben. Wat ook heel goed in de setting van de ruimte past. We hebben hier een aantal speeltafels staan waar mensen zelf die oude Romeinse spelletjes kunnen spelen. Dus ja, dan denk ik dat het een hele mooie combi kan zijn. Aardenburg had in de 2e en de 3e eeuw een Romeins castellum. Dat betekent dat hier een klein 400-500 soldaten gehuisvest waren, die ervoor zorgden dat de regio tegen invallen van andere stammen beschermd werd. En je ziet hier heel mooi hoe de stad er ook vroeger uitgezien heeft. En je kan, als je goed kijkt, bijvoorbeeld hier die schelpenpaadjes. En die contour, dat is de contour van de 17e eeuwse vesting. Ja, we staan hier voor de Sint-Baafskerk. Dit is het oudste gebouw van Aardenburg. En als je goed kijkt, zul je zien dat in de kerk ballaststenen zijn verwerkt. Die dateren uit de middeleeuwen. Ballaststenen, wat zijn dat precies? Nou, dat was materiaal wat met schepen meegenomen werd om ze te stabiliseren. Dus zo'n schip kwam bijvoorbeeld uit de Baltische regio. De stenen werden dan gebruikt om te zorgen dat die schepen stabiel waren. Wij hebben een hele verzameling stenen. Die liggen nu bij het depot van de gemeente Sluis. En de afspraak met de gemeente is dat ze die naar Aardenburg brengen. En dat wij dan met vrijwilligers van het museum en onder leiding van archeologen gaan kijken waar die stenen vandaan komen. En op die manier kun je handelsroutes uit de middeleeuwen in kaart brengen. Okay, maar die stenen hebben jullie neem ik aan niet uit deze kerk gehaald? Nee, dat klopt. Die stenen die komen uit Sint-Anna ter Mude. Daar hebben ze een aantal jaren geleden de bestrating vervangen. En die stenen die zijn nu tijdelijk in het depot van de gemeente opgeslagen. Wij zijn eigenlijk op dit moment op zoek naar vrijwilligers die ons een aantal dagen willen helpen om die stenen uit te zoeken. Wat we dan gaan doen is eerst een kleine inleidende cursus door een geoloog, hoe mensen stenen herkennen. En daarna een aantal dagen, dagdelen op het depot van de gemeente hier in Aardenburg die stenen uitzoeken en soort bij soort leggen.